ma brinca me mes para mostrar como eu inocente, pero não vai, não será me toque. Desse sei, tá, opi bom de minha abogado na. Então opi agradecendo na também, quando anga então na braço, na shoulder, balde me caso, e eu tô contente que isso sucede, e ela sucede, e tá sucedendo também. É chegado a lugar 20 de dezembro 2004 num toco de Mila Plateeweg. In die tijd waren er heel veel overvallen op Chinese winkels, hoor. Maar je ziet een mondingsvlam, een flits en je ziet het slachtoffer neervallen. De Chinese consul-generaal roept de minister van Justitie met klem op alles in het werk te stellen om de daders te pakken. Castigo de prisão de 5 anos per handbrake de 20 anos de idade. De veroordeelde, meneer Rombly, die heeft via een WhatsApp-gesprek gezegd van ik ben de dader. Hij heeft ook andere dingen gezegd, dat hij in de gevangenis had gezeten aan maar liefst 8 dames. Hij heeft het niet gedaan. Hij was niet in staat om zoiets te doen. De conclusie die in ons rapport staat is dat het zeer waarschijnlijk is dat de dader te zien op de camerabeelden linkshandig is. Van Fernand Rombly weten we dat hij rechtshandig is. De lichaamslengte van dader 1 wijkt beduidend af van de lichaamslengte van Rombly. Die kan niet in die tijd 10 centimeter zijn verkleind. Het is zeer onwaarschijnlijk dat Fernand Rombly de dader is. Hoe zou ons leven zijn als hij niet in de gevangenis zit? Het is echt een vraag dat ik heb. Zelfs als je onschuldig bent, bestaat de kans dat je niet vrijkomt. Want dat gebeurt. Het is oneerlijk. Maar welkom tot de wereld van opsporing. Ik denk dat hier sprake is, zowel door het Openbaar Ministerie als de politie, van tunnelvisie. We hebben een dader, we hebben een WhatsApp-gesprek waar hij zegt ik heb het gedaan. En we hebben een aantal getuigen, waarvan 2 die hem herkennen op de videobeeld, wat in mijn optiek onmogelijk is. En een aantal meisjes die waren getuigen en die werden als betrouwbare getuigen neergezet. Nou, die kunnen in persoon wel betrouwbaar zijn, maar ze werden gevraagd naar WhatsApp-gesprekken van Rombly. En dus de vraag is niet of die getuigen betrouwbaar zijn, maar of die WhatsApp-gesprekken betrouwbaar zijn, die inhoud. Sta je ons? Begrijp je wat we zeggen? Ja, verstaan. Heeft dokter Ricardo je verteld dat de herziening officieel is aangevraagd en waarom die is aangevraagd? Om welke nieuwe bewijzen er zijn? Ja. Ja? Oké. In die herzieningszaak, anders dan in een gewone strafzaak, moet het Openbaar Ministerie bewijzen dat iemand de dader is. In een herzieningszaak ligt de bewijslast bij de veroordeelde. Die zegt, ik ben onschuldig. Dan zegt de Hoge Raad, de instantie in Nederland die kijkt naar al dan niet heropening van een strafzaak. Dan zegt de Hoge Raad, nou, toont u dat maar aan. Het Hof kan het afwijzen. Het Hof kan het toewijzen en dan komt er een zitting.
Ja. En dan mag het Openbaar Ministerie, dus de advocaat-generaal, die mag dan daarop reageren. Die mag ook zeggen wat hij van het verzoek vindt. En dan komt er hopelijk een zitting. En dan moet het Hof besluiten of de zaak heropend wordt of niet. Dus er zijn verschillende stappen. Dus we moeten nu even wachten wat het Hof gaat doen met het verzoek. I'm so lucky to have him as my brother, yeah. It's been 7 years, so I miss him a lot. Sometimes just want him to be here so we can sit and talk, like about life, talk about simple things, just as we do before. When the bad days come, all the person I thought they were there for me just left. That one was the hardest because I have so many friends in school. And after that day, all the parents of the kids start to telling them, don't hang out with Myron because he has a brother who killed someone, so he might do it to you guys too. So. When I heard Myron was locked up, it was hard. But when all my friends just don't hang with me anymore, just for that, it was hard. It was like I'm just alone in my pain. My name is Jimeng. I'm the owner of a restaurant in Curaçao since, I think, 40 years ago. I am one of the founders of the business association. So I try to get people together, especially the business people. 90% of the grocery store is owned by the Chinese community. So we become the target of the criminal. I think we are afraid. The fact is, this kind of business is owned by the Chinese community, so it becomes our problem. Chinezen houden hun geld in een sigarenkistje onder de toonbank. Dat weet iedereen. Er wordt vanuit de Chinese gemeenschap heel vaak gezegd, doe dat nou niet, maar dat gebeurt wel. Maar het geld gaat niet naar de bank. Dus je weet als je geld nodig hebt, ten eerste hoef je niet ver te lopen, want links en rechts staat een Chinese toko op Curaçao. En daar kun je relatief makkelijk, want mensen hebben, behalve een camerasysteem, hebben ze over het algemeen geen wapens bij zich. Ik ben freelance journalist op Curaçao voor verschillende media. Dat zijn grote interesses. Dat waar ik voel dat het niet eerlijk gaat, dat vind ik een hele belangrijke gegeven om uit te gaan zoeken hoe het dan wel zat. Hoe lang ben je op het eiland? Ja. Dus het wordt, en dat zeggen de Chinese consul zegt dat zelf ook, hè, het wordt mensen wel heel makkelijk gemaakt om daar snel geld te kunnen halen.
En dat gebeurt dus ook vaak. Schrikbarend vaak. Ik heb het jaar 2015, 2014 is bekeken. Nou, alleen al rondom de kerst heb ik 6 overvallen op Chinese winkels geteld. Dat is veel, denk ik. De lekkerste warme nootjes van Curaçao. Zijn goed voor de mannen, leuk voor de vrouwen. Vrouw voor vrouw, dat is helemaal zo meer. De lekkerste warme nootjes van Curaçao. Zijn goed voor de mannen, leuk voor de vrouwen. Kijk uit je ermee. 20 jaar werk aan beter. Dank je. Dank je wel. Pastor me kay sira. Mi família anta biwami. Tem sala aqui mes. E ora na biwami. Mi tante ta llora. Mi prima ta triste. Mi ta contento com mi ta wana. Sim, sowieso você é uma hora eita master. So mi tem mi família junto comigo. Ora na lanta vai de porte. Eta se dolo. Então, mas como se sente que tá uma hora de felicidade, pero 23 horas de tristeza, bem. Dus, die momento não que это vira demasiado, então. Sowieso a vida vai foi boa. Vooral als we misschien pensa que turma pera of. Momento na cena. Se dor comida dele com minha própria emoção, minha própria emoção fácil. Het wordt met de dag moeilijker. Ja, wij weten hoe moeilijk het is voor iemand, zelfs iemand die een misdrijf heeft begaan, om een lange straf uit te zitten. Nu dat wij van het Innocence Project zo'n beetje het onderzoek hebben afgerond, zijn de contacten minder. Ik probeer in ieder geval minstens 1 keer per maand daar naartoe te gaan. Als er echt nieuwe ontwikkelingen zijn, 2 keer per maand. En ik vraag hem altijd, als er daarbinnen bijzonderheden plaatsvinden, moet jij mij bellen. Als ik echt nieuws heb die ik vind dat niet tot een volgende keer kan wachten, dan bel ik de afdeling zodat jij mij terugbelt. Maar ik probeer niet te lang bij hem weg te blijven. Want zo iemand moet je per slot van rekening ook een beetje aanmoedigen. When my brother got arrested, at first everyone was talking about the things. In my team, they always ask me, how's your brother? Or is your brother really in jail? I was like, just don't talk about it. I just want to clear my head. That's why I come here, to clear my head. So I wasn't really like to go out. So I didn't play soccer for a couple of months. I was just tired of sitting at home, so I just wanted to come back and keep training. Pero quando não sabia, soccer is the one thing that can clear my head. For 90 minutes, I just played soccer and nothing else on my mind.
when I'm training or when I play soccer, I'm just happy. So. Als je alleen maar voor de veroordeling gaat en je wil de zaak per se oplossen, dan kun je in een tunnelvisie raken. En dan moet je je korps zo ingericht hebben dat de mensen tegenspraak kunnen doen. Zeggen van, hey, heb je hier wel aan gedacht? Hey, zou je... En dat heeft ook te maken met ervaring en opleiding. Dat een chef ook zegt van, ja, nee, wacht even, maar dit zeg je wel, maar we moeten dit ook nog nader onderzoeken. En dit is niet genoeg, we moeten dit ook onderzoeken. Ze hebben eigenlijk alle lijnen die hadden kunnen leiden naar andere scenario's niet uitgelopen. En een van de grote oorzaken van gerechtelijke dwaling is, dat zie je ook hier, je moet altijd denken in scenario's. En de politie moet de hand in eigen boezem steken en meerdere scenario's uitlopen en vooral meer tijd nemen. Want het gaat niet om of je even een dag in de gevangenis moet zitten, maar dit gaat over 15 jaar. Cada dia de novo, vou te purba. De biba de novo. Direito bo dia, se no quananku. Tabu tabu lubi da un tiki. De Cuba da Serrano. Tindia mi tapela, mi tinha um hobby com tapela. E também futebol, sport, gym. Ja, assim não. My brother was a goalkeeper, but I didn't see him play much. I didn't come to soccer match of senior much, so I didn't have the chance to see him. My mom, every time she was there, she was watching me. But when my mom got sick, it was really difficult for her to come to my game. And that was a great impact because every time you see some little kids and you see their mom there to support them. Yeah, so that was, at that moment, it was a little bit hard for me because it was like the only kid in the whole team that their mom was, and my mom wasn't there, so. At the first time and my mom was coming, it was a great deal for me. It was happy, but then when mom got sick, everything changed a little bit because I always had to go alone, or my father didn't come much, so it was only me here. So yeah. Ik had altijd hoog op de druk. En toen ze me naar Curaçao gestuurd en toen hebben ze alles laten gaan scannen en zo. En toen zagen ze dat ik embolie had. Het was levensgevaar, want als ik nog een stap had gezegd, dan... Maar nu niet meer na mijn ziekte. En ik ben naar Nederland gegaan en zo. 4 dagen daar gebleven en teruggekomen. En ook de COVID en zo gaan we niet zoveel naar de gevangenis. A year ago, she brought us an Ajax t-shirt with our names in the back. I was like, oh my God. The t-shirt was so beautiful, red, gold and green. Ik hoop dat Vernon vrijkomt, zodat ze het samen kunnen dragen. For my brother, when he comes out of the prison, that's the same way I want to play with my brother. Yeah, and sometimes wear the same shirt, the same team. Yeah, for me, it will make me really happy. I'm looking forward for playing with my brother on the same field, in the same team, wearing the same shirt. It will be great, it will be great. I'm looking forward for that. I cannot stop smiling, I don't know why. It will make me really happy. Yeah. Vernon was een mens van iedereen. Iedereen kon kennen Vernon. Veel vrienden in sport.
En toen iedereen van de nieuws heeft gehoord, komen en zeggen, Shirley, wat is er met Fernand gebeurd? Maar andere mensen zien meteen de fout dat u hebt gedaan. En toen ze horen dat Fernand heeft gedaan, ze hebben ze niet, oh, Shirley heeft een criminele kind. I think the Chinese Council also give a lot of support on our local Chinese community at that time. Yeah, we already talk with the government, and we do some pressure on the government. So government give the pressure to the police team, and I think it works. But now we have become more safer. That's the fact. De Chinese gemeenschap die roert zich eens in de zoveel tijd over het geweld wat hen overkomt. Ik zei net al, in die tijd waren er heel veel overvallen. En na deze overval is de Chinese consul op televisie geweest en in verschillende media om zich uit te spreken over de relatieve onveiligheid waarin Chinezen hun werk moeten doen. Er is wel een soort urgentie geweest toen van de Chinese gemeenschap naar de Curaçaose autoriteiten om iets te doen. Ze zijn niet diep genoeg in de zaak gedoken, omdat er waren op dat moment heel veel overvallen op Chinese supermarkten. Echt heel veel. En de politie had er nog geen enkele zaak opgelost. De Chinese samenleving kwam min of meer in opstand. De politie kwam onder druk te staan. Ze hadden dringend een veroordeling nodig. Nou, het werd hier in deze zaak heel makkelijk voor hun gemaakt. De druk op het politiekorps om te komen tot een oplossing, het vinden van de dader, is zo groot geweest. En dat verklaart ook misschien dat toen men dus de herkenningen had van moeder-dochter in kwestie, plus de WhatsApps van Vernon Romley, dat men dacht, dit is hem. En wij kunnen nu de Chinese gemeenschap geruststellen. We hebben de dader gevonden en zijn toen gestopt. Als je dus naar zo'n zaak kijkt, je hebt appjes waar je dus een soort bekentenissen zou kunnen lezen. Je hebt een herkenning van moeder en dochter. Dan denk je wat moeten we nog onderzoeken? Het is toch zo'n glazen klontje. Dus de politie is er gemakshalve van uitgegaan. Van, er is geen twijfel mogelijk. Ik denk dat ze te goede trouw hebben gedacht. Het is makkelijk. 1 en 1 is 2. Justitia no mira of te bluff lang, tabe de ting. Iko ainda me será te quave. Inocente. Me por pensa combin me por logra mande tipe apnai. Diba tipe caso sino. So da qualquer caso. Um caso sério, um caso butim, família de vítima, rabia, triste. Me por assim, é tipo caso, né? Tem outro coco passe. E para se então, me dá rabia com mim mesmo. Eu tinha ela trabalho para mim, ok. Mas bem para que tu bafia de que ela manda app, vamos chamar que te mesa mata, a top hater. Então
Un coisa como a OPI e Tioti su parte si boke impressionante. Auto per impressionato com alto però. Então coisa OPI stupido de su parte que ela assim. Insomma, eta coisa que é da duel. Eta se OPI dolo algo da turdia. Turdia per esse pata. Peta fuerte. Se coisa não fácil. Vamos homenagem com a tua idonamia, então me dá. Tu me risco e coragem. Me de bewak. Coragem me tiene para me dabai, somos tá bem engano mirele. Eu pegando mirele porta, o bibia bota bisa. Bom que pai. Ya que lagu me será pai. Pero ya bewak sim de bai. Vai December bewak sudrech. We zijn onderweg. We zijn nog niet zo ver, maar we vechten eraan. En Fernand zei, ja, tante, binnenkort is het zover hoor. Binnenkort is het zover. Dus hij begint ook positief te denken. We komen wel eraan. Als hij vrijkomt, dan komt hij bij mij. Dan probeer ik toch wel bij mij te krijgen. En dan te regelen dat hij naar Bonaire gaat. Want hij wil, telkens als ik bij hem op bezoek is... Hij zegt me altijd, ik wil terug naar Bonaire. Ik wil terug naar mama. Ik wil daar gaan werken. Hij wil van alles doen. Eenmaal dat hij daar in Bonaire zit. Nou wil hij wel terug naar Bonaire. Het rechtssysteem is daar nog iets anders ingericht dan in Nederland. Het kan zo zijn dat dezelfde rechters naar dezelfde zaak gaan kijken die toen de veroordeling hebben uitgesproken. Nou, dan denk ik dat het heel moeilijk wordt om jezelf van fouten te gaan betichten. De rechters hebben er een bepaalde voorstelling van zaken bij. Dat zit in hun hoofd. En je moet dat dus loslaten. Zien los te laten. Dat is dus je hebt al over de schuld geoordeeld, maar daar moet je dus eigenlijk afstand van nemen. En je moet dus psychologisch eigenlijk teruggaan naar het nulpunt van deze man kan onschuldig zijn. Dat vereist een hele moeilijke rechtspsychologische exercitie, ook voor rechters. En dat maakt het zo uitdagend. Van mij blijft daar niets over als je dit bekijkt. Maar dat is van mijn oogpunt. Misschien kijken de rechters er anders tegenaan. En de rechters destijds moesten het doen met het dossier. En als je dat dossier alleen hebt, dus je hebt voor de rest geen naderonderzoek, dan kan ik enigszins begrijpen dat je hem veroordeelt. Maar wat ik niet kan begrijpen, dat de officier van justitie dit onderzoek naar de rechter heeft gebracht. Die had moeten zeggen, we moeten wat dingen nader onderzoeken, want hij blijft ontkennen. En we moeten gewoon nader onderzoek doen. En het is, ja, ze hebben zich er heel eenvoudig afgemaakt.
Ik kan mij voorstellen dat dit herzieningsverzoek mogelijk onrust brengt bij die Chinese gemeenschap. Want ja, we hebben nou toch de dader en het gaf rust en nu wordt het weer opgerakeld. Ik zeg dan altijd, ook al is het heel lastig voor de slachtoffers en de families daaromheen en de gemeenschap, uiteindelijk willen we toch allemaal dat iemand die onschuldig blijkt te zijn niet als veroordeelde blijft doorleven. En dat we uiteindelijk, maar dat is dan aan justitie, ons best doen om de werkelijke daders te pakken. Ja, dit zijn feiten. Daar kun je niet gewoon zeggen van ja, nee, maar hij is door 2 getuigen herkend. Maar we hebben nu WhatsApp gesproken. Ja, nee, en lengte. Ja, dat vinden jullie, maar nee, dat kun je gewoon niet zeggen. Dat denk ik, hoor. Het zou voor ons, denk ik, en ook voor alle deskundigen die aan deze zaak hebben gewerkt, en niet de minste, denk ik, een hele grote teleurstelling zijn als dit niet zou leiden tot een heropening of in ieder geval een nieuw onderzoek. Dat zou ook betekenen dat wij ons de vraag moeten stellen van wat heb je dan nog werkelijk nodig om een heropening te krijgen op Curaçao als je met dit soort feiten op de proppen komt? Ik zou bijna dan zeggen, en dat heb ik ook wel eens gezegd, als dit het niet wordt, dan stop ik ermee. Maar dan weet ik dat ik misschien dan het Hof daar een plezier mee doe. Nee, ik blijf het gewoon aan de kaak stellen. Want er worden gewoon fouten gemaakt. Dat kan, en soms niet eens bewust, maar gewoon in de drang om een dader voor de rechter te brengen. Met de bijzondere gegevens die wij nu boven tafel hebben gekregen, waarbij het, ja, je bijna kan zeggen, het is onomstotelijk dat hij het niet gedaan heeft, zou het onverkwikkelijk zijn. Als ze deze zaak niet heropenen, dan denk ik dat het slecht gesteld is met de rechtsstaat op Curaçao, de Nederlandse Antillen. Dat gaat recht in tegen je gevoel van rechtvaardigheid en gerechtigheid. Dat is wel dit een verdient drijfveer. het. Dit verdient het om heropend te worden. Ik zeg, als ik vrijkom, mama, meteen naar beneden. En dan gaan we, ik zeg, als ik thuis kom, dan gaan we een barbershop openmaken. Want ik kan knippen. En nu in vast zit, knip je de bewakers, knip je de politie. Ik weet, Fernand moet vrijkomen. Kom een dag dat de deur open kan gaan. Maar momenteel wil ik dat die dag dichtbij is. Me and girlfriend. We were supposed to get married this 22 of October this year, but actually that was one of the things because I didn't want to get married and he's not here. I didn't want my brother to miss like everything of me. I will wait just so he gets out so we can get married, me and girlfriend. I don't have to think like, oh shit, my brother missed this again. So I will be so happy. Just be so happy. Because I have my brother besides me, so yeah. I will be happy. Ja, mi dammi di fe, sì, va? Sempre mi dà di fe con innocente, sempre mi dà sa connotato, dammi. Mi sa, quando sei nuovo uomo. Yeah. A parte di tutto, da nostra drive 24/7 fotos. Yeah. Cosa ne attento che io. Ja. Sì, no. Perché minuto non bisogna essere cocchio. Sì, amo. Allora, vamos começar, cuida. Que dá positivo, que dá buffet. Cuida. Bom. Vou dar. Resto. Tudo.